nog een detail vergeten. 1 liter vloeibare stikstof maakt 700 liter gasvormige stikstof. Dus hier zit nou een derde litertje in, dus dat wordt heel veel liters stikstof in het flesje. Een beetje afstand is wel handig. Maar oké, hè? Ja, nu is het mikken of jullie al die balletjes weer precies in de tub willen mikken.